Dat we nu kijken naar jullie video op mijn kanaal. Mijn naam is Tom en jullie zien het. Even een drukte intro. Outro, nee, de video is nog niet gedaan. De video is nog niet gedaan. Jawel, ja, ik voel me een beetje drukjes, dus, maar boeien. Jawel, nogmaals, dat we kijken naar jullie video op mijn kanaal, nogmaals, ja. En jullie zien het, ik ben weer eens aan het bouwen. Ik heb een tijdje even geen Minecraft meer opgenomen voor mij. Maar hier is een gebouw gekomen, dit was hier al... ja, dit was hier voor mij ook al. Jawel, ondertussen zit er iemand in de koop, zoals je ziet. Voor de laatste video dat je hebt opgenomen, ik zeker volgens mij. Stond er gewoon een schijfblok, maar nu staat er een koop naast. En ik had wel nog een kooprekening en alles. Maar ja, nu is er weer koop, dus dat betekent als dat er staat, is er iemand in de musical. En er moet nog socks achter. Offline, 23 uur. En die heeft dus dit. Hier kijk de kop. En dat is hold. 6 van de 7 rijtjeshuis. 168.000 invoeking in 02. Dus dat kost 168.000 voor deze te kopen met tuintje. Met verdiep. Het is uiteraard ook mogelijk om een hele rij hier bij de verdiep door te trekken met deuren. En dan kun je bij de buren gewoon langs. Maar dat kost heel veel als je, zeg maar, als je twee vrienden zijn die willen toch allebei apart gaan wonen. Maar toch weer naar elkaar toe kunnen gaan. Zonder als het regent dat ze gewoon nog binnen kunnen gaan. Dan is dat mogelijk, maar dat kost een paar miljoenen. Nee, een paar duizenden. Dus om daar deuren te plaatsen. En vergunning alles erop en eraan. In ieder geval dat. En waarom denk je hier is 6 van de 7e. En dit is ook het einde. En het loopt niet die kant op. Of het niet door elkaar. Nee. Hier is er nog. Ey, ook hoort bij de ritjes. Is zelfs het gebouwd. Hoort erbij. Want het staat ernaast. Of staat er niet tegen. Maar staat er zo'n beetje achter. Toch een apart huis. Iets groter dan ook dan de rest. Maar hoort er wel bij. Ey, ja, je snapt wat ik bedoel. Hè. Het is gewoon op dezelfde manier gebouwd. Maar het is gewoon toch een apart huis. En daarom is deze ook veel duurder. Iets groter, veel duurder dus. Die 7 van de 7 ritjes. 258.000 euro. Voor deze. Ja, laten we verder gaan met bouwen. Ik kan er een timer van maken, dat zie je wel. Of ik kan af en toe wel praten, maar in ieder geval, ja, ik zal wel zien wat ik doe. Doe even klik. Nee, dat gaat niet. Oké, dankjewel. Zo, ik ga even hier zo, voilà. Doe even gewoon. Ja, ik ben van plan om, om dan de twee trapjes omhoog te bouwen. Dus twee rijen met trapjes en dan zo plat dak eigenlijk. Zal ik te denken, dus dat is een beetje design, een beetje mooi vind ik, ja, dus oké. En wat, waarom denk je wat je aan het bouwen bent, dat ik ook even haar van uitleggen, of niet af, hè, maar haar is fijn, oké. Maar, wat lijkt erop? Nou, je ziet het misschien niet, en het is wel groot, het is niet een winkel, wat jullie denken, maar het zou makkelijk een winkel kunnen zijn. Hier heb je wel iets, dat kan hier een rekje komen te staan, nee, dat is het niet. Het is... Ik laat jullie raden in de comments, want ik heb het al eens een paar video's uitgelegd over één video misschien of zo, sowieso. gewoon die grond toe laten zien. En hier op deze grond wordt binnenkort dit gebouwd. Of dat gebouwd. Ja, misschien heb je al even een video kunnen stopzetten en even heel goed kunnen inzoomen en heel helder maken. En dan kon je het lezen. Nee, hier bouwt het gemeentehuis. Dus... ja, dit wordt het gemeentehuis, dus wat de bedoeling is, elke klant komt hier binnen, ik zeg iets, ze hebben rijbewijs aangevraagd, weet ik voor wat. of gewoon ze vragen dingen aan, hier kunnen ze het dan komen ophalen, dat is dan hier de balie, en dan kun je, ga ik hier nog zitjes maken, dat kan ik dus wel even doen. Deze had ik daarvoor gebruikt, yes. Zo, oh, zo, en zo, en dan zo, en zo, en zo. Oké, dan gaan we even, 1, 2, 3, 4. Oké, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zo, doen we dan even, ja, dan gaan we. Oei, nu heb ik niet meer genoeg. En dit is van Dark Oak. Oké, die heb ik nog. Ook, oké. Ja. Dark Oak plankjes. Moeten we daarvoor hebben trouwens. Dus die heb ik gelukkig nog op overschot. Dus dan kunnen we die direct maken. Zo. Oké. Doe even dit zo. Ik ga even sluiten, want anders, ja, ik weet dat ik hem dat pakken, boeiend.
go. Dat uiteindelijk van de zetels eigenlijk, zo van de bankjeszetels. Om te wachten, dus net liggen op vliegveld. Op vliegveld staat dat vaak ook zo 19 keer. Maar ja, ik weet niet, gewoon, ik weet wel naar huis. Dus dit wordt dan... ja, dit worden dan de bankjes. Dan gaan we dan zo een paar van plaatsen. Zo twee, en dan zo, en dan zo, en dan... Ja, we weten het. Nee, dit moest niet. Hoppa. Zo. Let go. Op, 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 op. Die daar nog klikken. En die daar, want dat is weer Hypixel die dat leuk vindt om met de koeieneren. En dat je altijd op je klik. Ook dat je dan met glas. Als ik glas plaats, dan als ik dan zo in die weg plaats. En niet zo, maar zo. Dan wordt er altijd zo been tussen. Ik kan het nog even laten zien. Doe even kort. Duries, zo. Kijk, hè, dus als ik dit plaats, zie, dan wordt het al zo een sterachtig. Hè? Ik plaats dit, kijk. Zie, dit doe ik, dan zijn hier zo open gaatjes. Zie, dan moet ik dit dat dit doen om de weg te krijgen. Dus dan moet ik erop klikken. Dus dan zie je, heb ik dit weer, plaats ik dit. Moet ik hier eens iets aanplaatsen, kan ik het pas wegklikken. En dan zo, moet ik dan altijd doen als ik dat in die weg plaats. Maar, en dan zie je ook als ik het weghaal. Dan is het weer anders, hè. Ik zie, nu wordt er geen ster. Ik klik erop, wordt het zo'n driehoek. Weet je, voor een... Als het irritant is. Plaats ik hier op elkaar. Nee, dan heb ik... zo plaats ik. En dan... Nee, dat vroeg je niet. Zo, zie je, heb ik, ja, oké. Okay. Wacht, ik moet even een muurtje. Ja, in ieder geval, ik zou eventueel hier zo met een bulderswand op willen kunnen bouwen. Dan gaat dat. Maar wil ik hier woord tegen plaatsen, dan heb ik dit. Dat is precies nu zo hospitaal, weet ik veel. Dus ja, dat is gewoon irritant. Dat Hypixel ja, heel veel dingen heeft toegevoegd. Of in schrijf ik dan. Waardoor net dat er een bug is, of weet ik veel. Of gewoon, ja, dat zijn gewoon typische glitches. Als ze dat weggaan, zou echt fijn zijn. Maar dat lukt dus altijd met glas bijvoorbeeld. En dan, ja, juist met die doelen dat je moet klikken. Als je verkeerd klikt, dat is ook vrij irritant. Oké, dan weer klikken. Dat is gewoon een kostbare tijd. Ik was gewoon te veel tijd en moeite. Dus maar ja, wat ze willen. Hè. Als ze mij weer de koeieneren, is goed. Want ik heb het dan niet makkelijk met alles erom en eraan. Oh, dit moest dus niet. En nu moet ik het weer waarschijnlijk moet ik klikken. Oké, zo. Dit wordt dan opgelost. Zo, klik en klik. There you go. En dan had ik 3. Ik wil er toch misschien 4. 1, 2. Zou op zich kunnen. Maar dan moet ik echt alles weghalen. Boeien, dan doen we dat maar. Dan is het wel ook nice en goed geregeld. En dan kunnen we er 4 hebben. Zo, zo. Zo. Ja, nu ga ik dat maar in doen. Want dat is nog wat over was. Hier. Zo. Oké, dan moet ik altijd klikken zo. Voilà. Dan kunnen we... Even weghalen. Laat u even alles weghalen. Maar laat me ook weer in de comments als jullie deze video ook leuk vinden tot nu. En wat interessant dat ik weer een nieuw gebouw aan het placeren ben. Oftewel, even geld aan verspillen. Vijf verspillen zijn nu gewoon even genoeg geld. Welk jaar verzameld heb om dat te kunnen bouwen.
Dat vind ik toch wel nice en ik kan door. Laten we zeggen 1, 2. Nee. Oké, en laat me ook weten wat jullie van de kwaliteit van de webcam vinden. Webcam, pup, of wat zeg ik? Nee, webcam. Kijk, ik zal even goed doen. Ik heb ook nog een statief binnen. Kijk, dit is mijn webcam. Kwaliteit toch als gegoten. Vind ik toch zelf. Van mezelf. Wacht even, maar goed. Laten zien zo. Ja, laat me weten. En ik vind hem nice. Picobello. Laten we verder naar de video. Wat goed! Zo, ben je van nekken. I'm sorry, I'm so sorry. Nee, nu klik ik erin toe. Zo. En twee. Hop. Zo. En twee. Ja, dat gaat perfect. Oké, okay, dat is perfect uitgemeten. Yes. Nu heb ik nog stairs nodig, dus yes, dat komt wel goed. Wat goed, oké. Okay. Oké. Okay. Waarom zegt hij altijd gewoon kiekjes maken? Nee, dat wil ik niet. Ik heb meer nodig, man. Dus doe ik eens toe. Oké, dat we hier en dan doen we. Hoppa, dan doen we zo. Zo, doe hem zoiets, ja. Doe even dit. Zo. Zo. Ja, en dan doen we even eentje. Nee, daar kan er nog een. Ja. Dankjewel. Zo, dat is perfect uitgemeten. En ik hoop dat ik nu ook juist genoeg ga hebben. Ja, wil ik op juist exact alle houten planken. Oh. Alle houten planken kunnen opmaken. Of ja, opgebruiken door, ja, door die stairs. En als ik nu nog hiervoor genoeg heb. Zo, echt nice. Waarschijnlijk heb ik boven nog nodig. Van de eerste verdieping. Dat moeten we nog zien. Ja, ik denk net. Ja, ja net wel, net wel. Oké, okay, dat is goed gemeten. Nee, goed vind je het al. Goed zo. Ik ga proberen ook de links allemaal, of ik bedoel in de beschrijving, ga ik even proberen helemaal te restaureren, dat is ook nog een ding. Of helemaal te veranderen, ga ik zelf doen. En normaal zou ik hier in mijn vriend schakelen. Maar nee, ik ga gewoon de beschrijving helemaal, trouwens dat is even random, I know. Maar ik ga de beschrijving helemaal aanpassen, want ik heb ondertussen nieuwe Instagram accounts. Ik heb ook gezien dat, dat sommige dingen wat met een hoofdletter moest, dat niet was, of dat dat blijkbaar niet was, omdat ik toen vroeger die al even had gemaakt. Dus ik ga dat helemaal aanpassen, alles mooi maken en dan zien jullie over een paar dagen of zo in de nieuwe video's. Over een paar dagen zal het wel opgelost zijn. Dat ik er even tijd voor nodig heb en of we alles goed moeten doen en dan, ja. En de YouTube-kanalen heb ik ook en zo met vrienden en zo. Dus die ga ik er allemaal in zetten. En dan zou ik over een paar dagen, of misschien max een week, zou ik dat gefixt hebben. En de video die na een week, een van de volgende video's, is dat gewoon gefixt, zou ik maar zeggen. Dus dat zijn de makkers. Het ding is gewoon, dit is voor de C-Rijk. Maar als ik hier op klik, linker of rechter muisknop, dat gaat niet. Dus City kan eigenlijk niet. Voor mij zijn is er wel in de game of is dat mogelijk om echt setjes te hebben. Ook die in de sterrenversie vorm is. Dus kun je erop zitten. Maar ja, die heb ik nu niet. En dat is waarschijnlijk heel duur een aanschaffing. Maar dat zou ik op zich kunnen betalen daar niet van. En daar hebben we budget voor. Maar ja, gewoon om naar de hub te gaan en en die spullen te gaan kopen. Of gewoon de spullen maken. Daar ben ik gewoon te lui voor en heb ik geen zin in. Dus. Dat is gewoon simpel, daar komt het gewoon op neer. Want kisten heb ik nu Limit op Eiland van behaald om te plaatsen. Dat is ook zo mooi, design, detail. En gewoon hier, Ronald Oakwood. En hier, Dark Oakwood, denk ik, of Spruce, een van die. En ik denk daar ook, heb ik zo gedaan. Dan hier weer ook. En dan dit, Jungle was te denk.
En dan dit birch wood. Dus ja, vind ik wel nice. Maar in ieder geval, normaal zou ik hier kisten plaatsen. En meteen huizen heeft gekocht en hier de sleutel kon ophalen. Maar doen we dan hier. Maar hier klopt dus niet. Oké. Ik zo denk ik. Thank you. Onder één deur denk ik wel goed is. Zo, ik denk dat ik dit ga doen. Oké, wacht een secondje. En daar heb ik er weer. Oh, wacht, wacht. Pum, die doen we daar al. Dan doen we hier al een deur al. Voilà. Zo. Doen we dit weg, dit weg. Dit weg. Dit hier, dit daar. Dit overal. Voilà, zo. Dan doen we even die, want die hebben we te veel nu. Dus. Dat is wel goed, we kunnen die gebruiken voor andere keren, zo denk ik wel. En dan doen we hier, voilà. Doe even een houten plankje hier al. Voilà. Dit is al nice, vind ik. En dan doe ik niet de trappen, of die, ja, dan zeg ik zo trap, maar die wanker noemen we dat even in de weg, zo. Oh jongen. Oké, denk ik wel. Dan is het net als ik hier gewoon rustig hier tussendoor zo, en dan kun je altijd, als werknemer op de werknemer voor je daar komen, alleen komen, kun je gewoon zo naar binnen. Maar dan doen we even dit touw. Voilà, dat is helemaal. En boven hebben we vier balies, dus kunnen we die beter hier ook doen. Hè. Gewoon boven, ik zou zelfs dat zien nog verder. Dus kunnen we, uiteraard, we hebben ook meer dan genoeg budget om alles te doen, in ieder geval. Maar meer dan genoeg ook om van de stad, bedrijf kopen, hoe doet je dat wel noemen. Dus dan gaan we gewoon, dan doen we twee balies voor één persoon, één balie per persoon. Dus hier in totaal gaan alleen hier op gelijk vloers, vier werknemers staan en boven vier, die dan alles snap. Want ik heb zo'n gevoel dat de stad, of de koop, of hoe je het benoemt, of bedrijf, dat die in de lucht gaat schieten en dan wil iedereen een huis, wil iedereen een rijbewijs, of ja, nee, rijbewijs niet, maar... Wil iedereen, dat zou ik zeggen, winkel huren, winkel kopen, eten kopen, moet belastingen betaald worden, moet hier boetes moeten betaald worden. Snap je? En als dat allemaal het gemeente is, moet betaald worden, ja. En moet gereerd worden, ja, dat snap ik wel, dat het zo is. De bedoeling is, hier beneden komen ze gewoon even aangeven, want ik zou dit willen aanvragen. Ik kom dit ophalen, ik kan allemaal hier. En dan zeg je bijvoorbeeld, ik wil mijn rijbus komen aanvragen. Maar dan moet je er een gesprek voor hebben. En dan gaat gewoon een kantoor gebeuren, want boven wordt het kantoorplekje. En dus hier moet je alles aanvragen of komen ophalen. En dan zeggen ze, ja, loop maar naar boven, hier de trap op, volg maar gewoon, dit en dat. En dan vraag boven dan maar aan de balie. En dan hier uiteraard zit plekjes. Hier krijg ik nog een kantoor, of nee, eerst wordt hier een gang, hier komt dan een kantoor. Hier komt een kantoor en ik probeer er vier kantoren te bouwen. Dus inderdaad komen hier ook vier kantoren, waar dan vier werknemers in zitten. Boven de balie komen vier werknemers en onder balie. Oh, dat ga ik wel even aanpassen, want ik zie dat ik dat wel nice aan gedaan vind, maar dat is hier precies niet. Dan ga ik even dit bouwen, zo. Doe ik even dit. Want, waarom denk je dat ik dat doe? Nou, ik zal het vertellen. Kijk, dat is zo'n beetje zo'n schuifraampje. Maar ik kan het niet kleiner maken, dus zo moet het dan vanaf. Dan doe ik even. Of ja, gewoon. Schuifraam is er niet. Dus dan moeten ze gewoon als ze iets willen geven, droppen ze het zo en zo. En met A, weet je wel. En dan kunnen we dat oppakken. Door een raam gaat het niet, volgens mij, dacht ik.
Nee, ik ga er gewoon tegen. Ik wil. Dan doen we even dit. Voilà. En ik snap het ook niet echt hoe dat kan. Dat ik niet kan tellen ofzo. Want ja, hier. Deze heeft 12 blokken hoog. En dit zijn letterlijk. Nee, volgens mij zelfs 13. Maar dan een dak nog. Dus dan 12 in totaal voor verdienen. En dit 7. Dus twee keer niet kunnen tellen. Want ik heb eerst te laag al zo gedaan. Maar ook waar het plafond is oneven. En waar tot je de leefruimte hebt, gewoon dat is oneven. En dan ik, en hieronder is het wel even. Dus ja, dus ik kan op zich nog aanpassen. Maar nee, ik kan wel tellen. Want boven dacht ik. Dat ik. ja, dat ik. Even kijken. Dat ik gewoon de leefruimte wil. Ja, gewoon zoveel oneven wil hebben of ik veel. Gewoon, omdat er ook nog een vloer in kwam en zo volgens mij. Dus 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, het is toch wel even. Dus met de vloer, want ik heb er allemaal slaps gedaan. En je ziet misschien geen slaps. Maar als ik. Ja, laat zien. Ja, dat is echt gewoon afgewaaid. Een beetje net uit dat het lijkt dat het gewoon blokken zijn. Oh, dat moet ik niet doen. Dit zijn er ook twee, zie je? Ja, ik zijn er twee. Die zijn eronder. Zo. Ja, en dan, ja, dan heb je slaap. Maar het moest gewoon eigenlijk afgewerkt zijn, zou ik maar zeggen. Waardoor. Oh. Waardoor het tot het niet opvalt dat, dat het slaps zijn. Eigenlijk, dit zijn allemaal slaps. Alleen hier, juist bij de rand. Dat de leidblokken zijn tot ze denken, oh, die hebben genoeg geld, die hebben blokken geplaatst. Maar eigenlijk is dat geld besparen wat we hebben gedaan. En want slabs, dat is een minder aankoop, hè, want dat is eigenlijk gewoon de helft van een blok. En je kunt er ook meer maken als je blokken gebruikt. Als je blokken met blokken maakt, ja, moet je ook wel te doen. Dan kun je er eigenlijk meer gebruiken, snap je? Want dan is het dubbele. Want als je één blok gebruikt, krijg je twee slabs terug. En logisch, want je splitten, maar je doet de helft. En ja, zo heeft degene dat ook gezien of gedacht. Want dat is wel, dus ja. Of in ieder geval, ja. Ik zal even laten zien staan, misschien. Zo, oké, okay, hier. Voilà. Oh. Okay. Zo. Ik ga even laten zien dat ik nu dit doe. Zie. Ik heb er nu 3 van 3. En ik krijg hier per 3 blokken, krijg ik er 6. Dat ik nu even rechtermuisknop. Zie. Ik kan wel niet door je valspeels doen, maar zie, ik heb gewoon 3 blokken en ik krijg er 6. Dus als je kunt rekenen, dan snap je wel dat dat meer is. Maar ja, we zijn weer een half uur bezig. Dus ik hoop dat jullie het leuk vond. Ik vergeet ze na vaak de tijd. Dus tot wanneer de opname is. Of ja, wanneer tot de opname, hoe ver dat tot die is. Maar vergeet ik vaak hoe lang dat duurt. Maar ja, maar het gaat echt zo snel met maken precies. Sims komt binnen gewoon terug. Ik heb al opnames van echt gewoon toen ik niet meer upload. Dus ik was echt gewoon elke dag zo wat Sims opnemen doen. Nu heb ik tijd dat ik gewoon ja, geen online heb. Maar ik zie gewoon de tijd niet. En ik weet niet. Ja, of gewoon, het komt er niet van om dan de Sims, zou ik maar zeggen, terug wel ja, te editen en online te zetten. Dus maar er zijn. Ja, ik zou me. Ja, er. Ja, ik heb er nog opnames van 2021 nog, dus van gewoon van eind of gewoon ja, of begin 2022 heb ik nog. Dus het komt er allemaal aan en unboxing video's doe ik nog minder opnemen, daar heb ik ook niet echt zin in. En driving empire, dat blijf ik sowieso nog vaak opnemen. Ik denk, nu is er een nieuwe auto en ik koop hem, voilà. Want ja, ik kan vertellen, mijn droomauto, Audi RS6, heb ik in de game gekocht. Als jullie deze video zien, is het misschien online. Ja, want schrijfelijk heb ik ook nog voor en ik blijf me opnemen. Oftewel, nee. Ofwel, ja, als u deze zien is hem online of anders niet. Dus bedankt voor het kijken. En ja, of anders zien jullie eerst Audi, maar wel. Bedankt voor het kijken, rijd tot de volgende video. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Like en abonneer voor meer. Klik dan nu op de rode knop, maak de grijs. Want ik zet nu in beeld, meer dan 70 tot 80% van de mensen is niet geabonneerd. Bij iedereen, maar klik dan nu op het rode knopje. Maak de grijs. En zorg dat je geen enkele video meer mist. Tot we voor 2023, dat is nog een halfjaartje zo wat. Nou, iets minder zelfs. Ja, tot dan de 100. Of heel misschien als ik de lucht nu schiet met mijn abonnees, de 1000 abonnees. Dan ben ik je zo dankbaar. Dus nogmaals, blijf je kijken. Tot de volgende video. Like nog even meer. En zie ik je graag nog maar bij de volgende. Dus bedankt voor het kijken en tot de volgende video.
als je webcam good quality, terwijl goede kwaliteit. Maar statief. Ja. Yeah. Later.